Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Gulpener Bierbrouwerij en New Energy Systems. En verzint hij nog allemaal bier op de maat in Gulpen en het wordt hier immer sfeervoller, gezelliger, kleurrijker. Laat die leegjes maar lekker op ik stralen. Vergunt gauw weer met een volgend duo. En dan zussen dat ze in de carnaval Geer samen viert. Want het is al het 5e duo wat we vanavond hier op de bühne presenteren. En wanneer ik zeg dat ze het LVK in 2017 gewonnen hebben, toen ook hier bios waren. Vorig jaar een keer overgeslagen. Maar nu zijn ze opnieuw en in de LVK-finale en alweer bios. Dan werd er al overwegend dat er alle liedjes met kind gaan zingen. Hun zijn zo heerlijk. Wie ze zien op hun gemaak. Dus geef hier de mode aan, swing de pan uit. Hier zijn de geleende uit Hulsberg. De vaste lovenschek, die schmiet zich in de heim. En geen dossier ommeent met spek, en hij weer aan de gang. Hij weet dat er geen veer zo steekt, als hij er niet begint. En zet mijn plan dat slagen heet, een aanhouden wind. Hij dan iedereen en alles schiet. En sterven doet, nu komt de schoonste tijd. Ik heb het versje van het jaar, weer gaan het samen vieren. Iedereen is te vertrouwd, weer gaan het samen vieren. Geen ene maakt bezwaar, weer gaan het samen vieren. Vier de liefde, vier het leven, vier de lach en vier de trouw. Vier het door de kans te geven. Vier het samen en laat ik gaan. Dat wat begint met ene gek, dat muurt al immer meer. En gliet al rollend voor effect, wie welke in de scheer. De walde een lawine beurt, de ender de bos neer. Tot iedereen wordt metgesleurd in de slinger van plezier. En geen is te houden in de boet. Ja. Maar 100.000 keren brullen uit. Ik heb het versje van het jaar, weer gaan het samen vieren. Iedereen is te verdacht, weer gaan het samen vieren. Geen ene maakt bezwaar, weer gaan het samen vieren. Vier de liefde, vier het leven, vier de lach en vier de trouw. Vier het om de kans te geven, vier het samen en laat die gaan. Daar steekt nog ene aan de kant, die leert het cupje hangen. Dem snapt voor even wie de hand, die wordt voor even vangen. Wees van vaste lovenschap, nu is toch niet zo goed. Kom op en zet in eerste stap, dan komt het vanzelf naar ik toe. Let op de geter, met z'n allen! Hey! Hey! Samen vieren! En nog een keer! Hey! Hey! Samen vieren! Oh. Hey! Hey! Samen vieren! Vier de liefde, vier het leven, vier de lach en vier de trouw. Vier het door de gans te geven, vier het samen en laat ik gaan. Ja. Ik heb het versje van het jaar, weer gaan het samen vieren. Iedereen is te vertrouwd, weer gaan het samen vieren. Geen ene maakt bezwaar, weer gaan het samen vieren. Vier de liefde, vier het leven, vier de lach en vier de trouw. Vier het door de kans te geven, vier het samen. En laat ik gaan. Dankjewel, Gulpen. Heerlijk jongens, fantastisch.
Fijn dat we weer hier mogen zijn. Inderdaad, door Jurke overgeslagen, ook LVK trouwens. Ja, en dan houden we vanmiddag Thijs Zelen aan de lijn, Roger. Want de bellen voor altijd even met die vastelovensdag, Thijs Zelen. Iedere keer. En stom genoeg, hij heeft iedere keer voor ons precies hetzelfde weerbericht. Hij zei iedere keer, jongens, ook vandaag weer voor u. Code rood, geel, groen. Ja, met de vasteloving is een weeralarm van kracht voor heel Limburg de code rood, geel, groen. Daar gaan we. Willst du wo ich bedankt van Krieg, de Spiegel van de Seerde stieg, waar is doch aan de hand met los klimaat? Willst du erstrachten Noordbos wild, met al dat water tegenhield, wat maak je doet, veel zin gewoon paraat? Al steekt het water, ons aan de luppen, ons aan de luppen. Hier is de code rood, geel, groen voor iedereen. Al heet de kater, ons aan de sluppen. Als ik die code roep met Limburg wat ik meen. Willst du wat al die natigheid met onze vastelovendheid, met optochtliedjes, prins en buut, of liever alleen maar de brochuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen, ons aan de luppen. Ja. Hier blijft de code niet geheim, en heel te schwarz ons op de been. Willst du wo men niet geen van ruimt, dat Limburg gans wordt overschruimd, de allerleukste humor wordt nog naad. Willst du dat hier de ijsbergen, de hering zo die molen zwemmt, wat maken doet, veel zijn gewoon paraat. Al steekt het water, ons aan de luppen. Hier is de code rood, geel, groen voor iedereen. Al heet de kater, ons aan de sluppen. Als ik die code roep met Limburg wat ik meen. Willst du wat al die natigheid met onze vastelovendheid, met optochtliedjes, prins en buut, of liever alleen maar de brochuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen. Hier blijft de code niet geheim, en heel te schwarz ons op de been. Al geeft donder, bliksem, hagelstorm en regen, door kind een echte vastelovensgek wat tegen. Al geeft het codes in de kleuren van de regenboog, de vastelovensgekheid ook, daar is geen voor. En hoe iedereen de grond met de gomme! Al heet de kater, ons aan de sluppen. Als ik die code roep met Limburg wat ik meen. Willst du wat al die natigheid met onze vastelovendheid, met optochtliedjes, prins en buut, of liever alleen maar de brochuut. Al stijgt het water, ons aan de luppen, ons aan de luppen. Hier blijft de code niet geheim, alaf, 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 en heel te schwarz ons op de been. Ja, dankjewel. Heerlijk en fantastisch dat iedereen weer deed. Het makkelijk doet, wie rond is zelfs geweldig. Ja, en als derde laatste liedje, leefcarnavalisten Sloonver met Ug Allenij. De hengenijn van de Limburgse vastelovend. Het begint een beetje plechtig, maar dan heet het helemaal los hier op het plein. Hand in hand voor vastelovend. Oh. Op de schone maat hier in Gulpen op vastelovensdinsdag.
Hand in hand stond weer voor vastelavond. Verschonen druk, die druk van noord tot zuid. Hand in hand stond weer voor vastelavond. Geweldig. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Ja, fantastisch. Goed zo doen met z'n allen. Hey! Hey! Hey, hey, hey! De boerenbroed van Venlo en de booswiet van Maastricht, die dansen op het Münsterplein tot aan het Burgerleeg. De lange Jan Oethelen en de Kloonhoes Kirchhof, die lopen zich in ook in Polonaise achterna. Van overal klinkt de nachtegaal, zo hier is gedek. En al is dat zo verschillend, weer verschoon ons niet perfect. Handjes, handjes! Hand in hand, stond weer voor vastelavond. Verschonen brug, die druk van noord tot zuid. Hand in hand, stond weer voor vastelavond. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Als je op het zuiden, aan de noord en als het noorden, dan is de eigenheid die iedereen waardeert. Ze schelden samen tot de prachtigste akkoorden. Hoe kan Limburg met die dag van profiteert? En de trumpel weer, hè? Hey! Hey! Hey, hey, hey! De roei en blauw van Eesje spelen samen aan een stuk. In Toorn klinkt de kanon van de geiten en de buk. En zelfgemol zoet zit er te lukken, hier te duren plat. De katers, kuus en piel en zwieren door de wereldstad. De horen van de herderschap langs Maas en Roer en Geul. En Limburgers die delen hoe hetzelfde gevoel. Hand in hand, stond weer van vastelavond. Verschonen brug, die druk van noord tot zuid. Hand in hand, stond weer van vastelavond. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Als je wilt het zuiden, aan de noord en als het noorden, dat is de eigenheid die iedereen waardeert. Ze speelden samen op de prachtigste akkoorden. Hoe was Limburg met die dag van profiteert? Sjouwen en sjouwen, zo stond er eveneen, als dragers van het schoonste stuk cultuur. Of jongen of ouwe, die klinkt maar één refrein. We zingen het vol passie en vol vuur. En hoe samen met z'n allen gaan. Hand in hand, stond weer van vastelavond. Verschonen brug, die druk van noord tot zuid. Hand in hand, stond weer van vastelavond. En als het lukt, dan klinken nu geluid. Als speelt het zuiden aan de noord en als het noorden, dan is de eigenheid die iedereen waardeert. Ze speelden samen op de prachtigste akkoorden. Hoe gaat Limburg met die dag van profiteert? Hoe gaat Limburg met die dag van profiteert? Dankjewel, Gulpen. Dankjewel, super. Fijn sleting. En tot de volgende keer. Hoi, hoi. Geweldig. Roger Maurice, de geleerde. Dank Wauw. En kijk eens wat de leegstjes doen, nu met uw pekjes allemaal. Chic, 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 chic. Goed, we gaan naar 3 heren die komen zingen. We hebben zoveel duo's, gaan we gewoon naar een trio. Ze gaan zingen over een straat. Ze gaan vals zingen. En ze gaan nog allemaal vragen waar die handjes zijn. Hier komen we terug uit Grubbevorst. De Todderzijk. Zeg, wat? Dus ik eigenlijk zo al de hele dag vroeg ik me af het ganse joh. Blauwbekken met plekken in de bouwlutste papiermaché is naar Negro. Oh, gezellig. Stijse pleiten stond de stangen met behangen is de waar gekloor. Stressen dessen wedstrijd, moest pinzelen, zeker wie het laatste oor. Volgen ze is het druk, dan zeg ik altijd ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af.
ze heen geboren is, werd ze waar het is, we zien weer van de stroom af. Ja, ach, dan zien we van de stroom af. We zien weer van de stroom af. En hele ski zonder genier weet ik toch meer, maar dan is het al af. Zit ze in elk en kumpelt maar ik klo achter het nijmachine. Een stoffen koppen knippen en maar blijven hippen om dit jonge poes te zien. Achter een jordieke stel nog één eens even schminken, dat kan zijn Pien. Er wordt zo helder vast en lovend, veelbelovend, gans het zie je aan de lien. Vroegen ze is het druk, dan zeg ik altijd ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af. Als ze heen geboren is, werd ze waar het is, we zien weer van de stroot af. Ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af. En heel ski zonder genier wil ik toch meer, maar dan is het al af. We worden even gymnastiek, hè. En dan gaan we mensen in. Doe de knietjes, hè. Ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af. Was dat mooi? Als ze heen geboren is, werd ze waar het is, we zien weer van de stroot af. Ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af. En ieder skier zonder genier wil ik toch meer, maar dan is het al af. En ieder skier zonder genier wil ik toch meer, maar dan is het al af. Van de stroom af. En wat is dat lekker, hé? En we willen het uiteraard niet te koud krijgen. En dat gaan we ook niet krijgen, want we gaan even gewoon lekker van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links. Oh, even op de motor, net wachten. Ja, even de kom ja, gaan we dan. Voor achter, links, rechts. Voor achter, links, rechts. Voor achter, links, rechts. Oh, Wie ik word geboren is ten ooievaar neergestort. hey! Zijn gehuur was beschadigd en door hem de landing te kort. Hey! De luier die bond het toen maar snel over mijn kop. Hey! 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 Maar ik woei me geel op de huren en hield maar mee op. Hey! We gaan zoekelen! Hij schonkelde me op en neer. Toen begon weer een gebleed. Dit is einde valse wals. En of ze dan zingt zo last, dat kind nog niets geven. Als ze het maar beleven, geest, al heeft ze de bloed gekost. Gang met vaste oven los en zorg dat ze knalt. Ben ik knalt van ze wal. Voor achter, links, rechts. Voor achter. Ik moest maar op zangles voor en mooi ontwikkeld geluid. Hey! Ik brooide er niks van en toch nog, ik ken echt geen fluit. Hey! Mijn leraar die greep zich vertwijfeld aan ons in de kop. Hey! Hey! Maar ik woei me geel op de huren en hield maar niet op. Hey! Zoekelen! Hij schudde me toen op en neer. Toen begon weer een gebleed. Dit is einde valse wals.
niks geven, als ze het maar beleven. Kijk, al hebben ze het nooit gekost, gang met vaste oven los en zorg dat ze knalt. Bij de knalt valt ze wat. Dit is eigen Hollandse wals. En of ze nou zingt of lost, dat kind toch niks geven, als ze het maar beleven. Kijk, al hebben ze het nooit gekost, kijk met vaste oven los en zorg dat ze knalt. Bij de knalt valt ze wals. En zorg dat ze knalt, bij de knalt valt ze Ja, la, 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 la. Ja, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Al hebben ze het nooit gekost, gang met vast en zorg dat ze knalt. Bij de knalt valt ze. Alleen die shit ziet die handjes. Hey, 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 hey. Ik zeg hey, hey. Oh, wat een enthousiasme nog. Een zong- en joeksconcert, proef alles wat ik kost. Ik trooi hem op de stert, maar toch waar ik de klos. Ik schreeuwde door de zaal, de arm in de log. Dat is een massaal, maar ik ga niet gezocht. Wie breng ik ze nou aan de verstand? Zwijgen zonder hand is in zo'n pak. Gulpen! Wow, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test, één is heeft me geen fles. Wow, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij is er nog tussen, ik ben het lazen. Zo zien die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat te wiet. Ja. Ik was het zo biest, ik gewoon op stouw. En dat ze weer hangen in de zaal. Ik zeg hey, hey, hey. Oh, mooi. Wie had het gedacht, ja dat zo maar kan. Een leven lang gewacht, op het moment zo klep. Waar is de lieve prins? Dat die zwaait nog niet. Maar als ze dan niet kent, zijn ze eigenlijk gezicht. Wie denk ik ze het nou aan de verstand? Zwijgen zonder hand is net zo pad. Ja. Wow, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zoeken gisteren in de test, één is geeft me geen fles. Waar zijn die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij is er nog tussen, ik ben het Lazarus. Waar zijn die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gegen wat te wiet. Ja, ik was met zo'n biest, ik kon opstaan. Dat ze blijven hangen in de zon. Oh, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test, één is heeft me geen fles. Oh, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij is er nog tussen, ik ben het Lazarus. Oh, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gegen wat te wiet. Ja,
Ik was met soepjes die kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ik was met soepjes die kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ja la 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 la, ja la la la, ja la la la. Dankjewel Gulpen, was het die handjes. Dat is het, dankjewel. Laat die handjes maar in de loog. Geweldig, maar wat zei er ook een heerlijk publiek. Oh, dat ging van links en naar rechts en het ging alles hierin op en dat geniet met elkaar. Houd het vast, want ik ga het niet plat liggen voor gewoon gauw weer. En dan gaan we naar Montfort. En wanneer ik die twee jongens geloof, dan willen die dat de vastelovend voor altijd blijft doren. En wanneer ik kijk, dan leeft de vastelovend. Zit er klaar voor? Hier zijn ze. La Bamba met Leef Limburg, leef! Ons begon die slijntje in het rondgroen eikenhout. Is weer een jaar en viers, het is een lang bekroond met goud. Het is de roste allerhoogste, waar het gevoeld is een echt. Het heeft je vastelovend, en het is trots alles weg. Oude gulpen, wat is het ook weer? Loop ik huren! Eet de kast maar op en op het best is goed. Voor de wagens aan en op de Prinsenhoed. Leef, leef, Limburg, leef. Los de hond, papa, weer de wereld in. Hier het Nederlijn, hier met Iedereen. Hier het Hongerijn, hier met groot en klein. Hier het Nevenijn, hier het Achterrijn. Leef, leef, Limburg, leef. Leef, leef, Limburg, leef. Gulpen, wat ik huurde! Captain Halen! Goed zo! Leef, Limburg, leef. Confetti en serpentine vliegen hier 3 dagen door de lucht. Het mengt zich met muziek, toch hadden we weer genoeg. Door een shirtje, gekkigheid en een flinke handelspas. Een kloddelbondje kleuren, een portie joekst en snap ik pas. Gulpen, snap ik vast en loop ik huren! In de kast maar op en al het best is goed. Voor de wagens aan en op de Prinsenhoed. Leef, leef, Limburg, leef. Los de hond, papa, weer de wereld in. Hier het Nederlijn, hier met Iedereen. Hier het Hongerijn, hier met groot en klein. Hier het Nevenijn, hier het Achterrijn. Leef, leef, Limburg, leef. Leef, leef, Limburg, leef. Onze nachtegaal brood van ons pas, onze leeuw der zingt volloed. Zelfs fietsen lopen uit de boven. We doen die handjes in de lucht. We gaan klappen en la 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 zingen. Die handjes, klappen en zingen. La, la. Loop ik huren. Leef, leef, Limburg, leef. Wie de kast maar op en al het best gestrooid. Leef, leef, Limburg, leef. Hoe de wagens aan en op de Prinsenhoed. Leef, leef, Limburg, leef. Los de hond, papa, weer de wereld in. Hier het Nederlijn, hier met Iedereen. Hier het Hongerijn, hier het groot en klein. Hier het Nevenijn, hier het Achterrijn. Leef, leef, Limburg, leef. Leef,
blijf, Limburg blijf. Ah, heerlijk. Dankjewel, Gulpen. Stel ik eens voor dat Veri allemaal over 100.000 jaar weer zullen staan. Niet diezelfde lui, maar weer Limburgse vastelavondsvierders. Want rages komen, rages gaan. Maar vastelavond blijft immer bestaan. Nog allemaal. Die handjes, we gaan zwaaien. In het jojo's door de straten. Oude kunsten, alle kleuren, alle maten. Bent ieder niet aan yoga of dansen de lambada. De spijkers en de Backstreet Boys hongen boven het bed. Ik lach nog maar de zachte VS hippie. En we zorgen goed voor onze Tamagotchi. De kubus, die haalt iedereen. Ik word op de zilverheid. Je draait je met de heupen om het langste hula hoop. Haasjes komen, haasjes gaan. Vastelavond blijven maar bestaan. Die handjes zwaaien. Over 100.000 jaar staan weer gekken hier weer klaar. 100.000 jaar vanaf vandaag speelt je wel nog steeds de hel. Kijk niet op een decibel, lucht de prins nog steeds een troon. Als het tijd is om te gaan. Iedere dag een liedje schipper in een flipboard. Het cassettebandje dat stond vol met disco. Met Gina en montenjakken en een schabbersnacht te hakken. Op jacht naar een Pokémon, de ganse wereld rond. Van Gangnam wil iedereen bezeten. Over 11 jaar is Facebook lang vergeten. Is Fortnite dan van Breugeltien, is Wish jou al lang voorbij. Wat sta je dus nog te wachten, waar is het volgend jaar? Haasjes komen, haasjes gaan. Vastelavond blijven maar bestaan. Handjes. Over 100.000 jaar staan weer gekken hier weer klaar. 100.000 jaar vanaf vandaag speelt stukken wel nog steeds de hel. Kijk niet op een decibel, lucht de prins nog steeds een droom. Als het tijd is om te gaan. Allemaal die handjes. Over 100.000 jaar staan weer gekken hier weer klaar. 100.000 jaar vanaf vandaag speelt je wel nog steeds de hel. Kijk niet op een decibel, lukt de prins nog steeds een troon. Als het tijd is om te gaan. We staan allemaal weer klaar. Over 100.000 jaar. Hey! Dat is toch één? Over 100.000 jaar. Gulpen. We gaan even gek doen. Vertel het tot 4. Dus niet tot 3, ja. Niet tot 3. Niet het vastelavond staan, maar tot 4. En dan allemaal die handjes in de lucht. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ik zeg gas op de... Zakken, zakken, zakken. Allemaal zakken. Allemaal zakken. Handjes, handjes. Kom, handjes, handjes. Handjes, handjes. Hier, handjes, handjes. En dan laatste keer, handjes. Ja, handjes. Laatste keer. hier ook, hier ook, hier ook. Kom, laatste keer. Ja, ja. Gas op de zieker! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Het begint met de confetti
je bier steekt goed, dat snap je wel. Want samen komt weer zoeken ga je. Zing niet te haaien, je maar kaas. Iedereen die hier door Limburg is met vaste lovend goed gestuurd. Door ik kleuren leven weer op. Geen het gaas erop, kunt nemen stop. Tot weer op het pedalen stond, dan is het met de rust gedopt. De kleurloos hebt de snelle stond, weer blieven 3 dagen vol. Iedereen die hier doet Limburg is met vaste lovend goed gestuurd. Gaas op de vliegen! Verstand op nul de turbo aan. Want verzin het wit verzet als woonzicht. Is de kook zo goed bij op. Maar voor een daarvan hier in Helpt. Die het laatste weer weer tegen schild. Kom laat nu de glazen nog eens klinken. Ik niet bedenken, ik heb maar kaas. Iedereen die hier moet Limburg is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven vier weer op. Geef het kaas erop, kunt nemen stop. Tot weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. En Leuders hebben de snelle som en blieven 3 dagen. Iedereen die hier doet Limburg is met vaste lovend goed gestemd. Door ik kleuren leven weer op. Kijk de kaas erop, kunt nemen stop. Om weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. En Leuders hebben de snelle stond, we blieven 3 dagen. Iedereen die hier doet Limburg is met vaste loving goed gestuurd. Ja, geweldig. Wat een gaas op deze uur. Applaus voor La Bamba. Fantastisch. Dank je. Ik vraag me af. Wie is de stemming? En wie is het met uw stemmen? We gaan eens proberen. Rood, geel en groen. Is de kleur van Rood, geel en groen. Misschien moeten we maar eens met muziek proberen. Zullen we dan zo? Heb je maar muziek van? Ja, daar gaan we. Hop, hop, hop. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de avond. Rood, geel en groen, zuster hoe weer overal. Ja! Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de avond. Rood, geel en groen, zuster hoe weer overal. Jazeker, zing maar met! Al ich niet zorg, du vanzelf weer vergeet. Want er is met die doch terug op stapel. Ich hoef niet lang te zoeken, door zo'n cafés bij de vleet. Wo ich weer een pilsje in kon hapen. Als het nu wie is, dan zit er is weer echt te doen. Dan behangen worden alle buren. Dus is het aan de leden, het is stemming in de lucht. En wacht niet op me, dat zien weer die kleuren. Daar gaan we! Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de oven. Rood, geel en groen, zuster hoe weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven.
plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuster doen weer overal. Is het tot in Venlo en wat zit er tot in Mook? Ja, in Besleden en ook weer in Suzanne. Voor gingen steer ook in Sint-Geuven, ja op Ulvenhoog. De vlag die hinkt weer goed in alle straten. De ganse buurt die is versleerd, er is weer get te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De Suus zit aan de leuner, hinkt weer stemming in de loop. En wacht niet op de dat zijn weer die kleuren. Hey! Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zussen doen weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuster doen weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuster doen weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Jazeker, goed, geel en groen. Dankjewel. Geweldig, dankjewel. La Bamba, Springleven, Marleen en Huub van Limbo Express, hockey. Goed zo. En niet te vergeten wat ik hoor, hè. Heerlijk, geweldig gewoon metgezongen. Applaus voor zichzelf. En waar zijn die van Springleven nu? Ja, die zouden hier blijven, toch? Ach, daar zijn ze! De Sony nog, verdacht. Twee en... Nee, tuurlijk niet. Dames en heren, zie gewoon lekker door. Het jeugdige talent uit Neer en uit Gulpen. Dween en Sieke. Springleven! Links en rechts en links en rechts. Wieke Swerie op het plein in Gulpen. Rechts, links en rechts. Hey, dicht op bovenaan. Zingen! Ik ben zie ver vandaan, oh yo. Maar toch ging ik nog ieder jaar aan weg. Ik naar de hemel toe en lachte ik aan. Wie men hier leeft en viert, oh yo. Heb ik van dich geleerd, oh yo. Tussen gekleurde pakjes op de schoonste plekjes. Waar Limburg die aan lachen. Ga me niet op klappen, hop, hop. Wat voor lachen en voor janken. Steek altijd het schillen. Genieten samen van duizenden klanken. En wie de volste op ons bezorg. Want we lachen en we janken. En zo zal het blijven gaan. Er is vast de loders verslaven. Degene die komt van vader door op zoon. Zolang er nog is zon. Oh, oh. Zolang er nog is zon. Zolang er nog bestaan, oh, oh. Zolang er nog bestaan, oh, yo. Al kind dat nog ons laat zingen, oh, yo. Kind vast diezelfde fietsen halen, oh, yo. En zo blijft dat gewoon, zolang het sfeer bestond. En ons hart is van het goed gebracht. Louis, kom pak een glaas in hang, oh, yo. Op echt al wil en schijn. Mijn ogen op dich, want ik leer de smek. Bestemd door gooien de laag met de hond. Want we lachen en we janken. Net die steek altijd op schedel. Genieten samen van duizenden klanken. En wie de volste op ons bestaan. Want we lachen en we janken. En zo zal het blijven gaan. Verslaven degene die komt van vader door op zoon. Rustig goed. En jij leven ooit even in herinneringen, dan zal ik toch op.
we zijn drin, heb Gerard ook. Hop, hop, we brengen stemming. Zit je gelukkig, dan zijn we vrij. Hop, hop, we maken spas. Jongens, pak elkaar in de arm, we gaan een liedje doen. Pak elkaar eens even vast, we gaan sjonkelen. Van links naar rechts. Het is nu of nooit. Over, rechts, links en rechts. Oké, en het hele plein gaat zingen. La la la. Ja la la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Springen. Ja la la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Zingen, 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 zingen. De water aan sleters dit kloor. En nog meer vrouwen op zich een vloer. De vaste lovers, coverband, gitarist, radios, de gooie snor. Zelfs de kerkstraat is niet heilig, voor dit gebeuren is niemand veilig. Het is chaos in de schoot, met die niks heeft liefde. Oh ja! Nu of nooit kan weer die goede stoel scheuren. Ja, nu of nooit rieten weer alles uit de kast. Zingen! Nu of nooit in deze orkaan van bonte kleuren. En vandaag gaat het gebeuren. Daar zie de vaste loversprong. Ons Limburg is nu een en keer met zelf wel om. Zingen! Ja, la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 la. Zingen, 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 zingen. Elke ijsterwerk zijn goede noot. Gemidden oude gasten pakten het rood. En de joekskapelle dirigent hield ongewild geen woord. Voor die 72 uur, weer op vaste loverstoel. Zakken, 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 zakken. Alleen de stroom. En nu of nooit kan weer die poeders mogen scheuren. Ja, nu of nooit rieten weer alles uit de kast. En nu of nooit in deze orkaan van bonte kleuren. En vandaag gaat het gebeuren. Daar zie de vaste loversprong. Ons Limburg is nu een en keer samen. Laat ik huren! Ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 la. Links, waar zijn die handen? Rechts. De klok op dinsdag 12 uur sleet, verschijnt de glinstering. Maar in elke vaste loversprong schilder hij. Oké, Jopen, die hangen borst. Die hangen borst. Die hangen borst. Weer voor klappen. Ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la la la. Oké, Jopen, laatste keer. Vier, go, springen. Of nooit kan weer die goede spoegen scheuren. Ja, nu of nooit rieten weer alles uit de kast. Zingen! Nu of nooit in deze orkaan van bonte kleuren. En vandaag gaat het gebeuren. Waar zie de vaste loversprong. Ons Limburg is nu een en keer met samen. Laat ik huren! Ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 la. Jopen, dankjewel! Wordt dat springlevend of wat wordt dat? Wow! Daar heb ze wel aan de gang gekregen. Voor zover dat nog niet wordt het laatste uit de lui gehaald. Het wordt heerlijk. Dankjewel. We gaan gauw weer. Zo'n vaste lovensavond. Hoi hè! Het gaat zeker lukken. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Gulpener Bierbrouwerij en New Energy Systems.